Welcome back to my channel. Ik ben Haider Dijkstiel. Ik ben van Blush Makeup. En vandaag gaan we een Halloween look doen. Dus een Halloween tutorial. What the fuck are you doing? Oh my... This is my channel. Get the fuck out. Bro, he killed me in the freaking intro. Are you filming man. this? Okay, take two. Welcome back to my channel. Guys, vandaag doen we een make-up tutorial. Een Halloween make-up tutorial. Dus Haider gaat mijn gezicht opmaken. Dus een skull make-up. I'm gonna take you from this to this. What is that? Precies? Een primer, zodat de make-up langer blijft. Hi guys, dus Haider, zoals ik zei, ze doet een skull look voor me. Ze zijn heel goed hoor, heel professional. Haider en Shanice zijn onder andere owners van Blush Makeup. De link laat ik sowieso in de bio, dus check ze out op Instagram. Hoe heet jullie op Instagram? Blush_makeup. Dus elke keer anders. Follow me, follow me! Haider, check die of ik wil hebben. Vertel. Ik wil geen andere. 2019 Dodge Challenger. Ai, maar helemaal zwarte. Nice. Kan maar even oppakken nu. Nee, maar ik bedoel zwaar. Dit ding komt zwart, kijk naar zijn neus in vergelijking met de rest. Je moet Wat heb helemaal... je zo nu? Dit. Maar ik vond het droog. Je moet helemaal wit beginnen of helemaal zwart. En dan moet je gaan Maar ik vond het schaduwen. droog. En zo ga je...
final result. Is netjes toch? Een special thanks aan Shanice en Iraida van Blush Makeup. Don't forget to follow them op Instagram. Hun link plaats ik in de bio. En ik zal maar zeggen, don't forget to subscribe to my channel. En tot de volgende keer. Bye guys, Haider out. Okay. Cut. Take 2. Makeup tutorial met blush makeup. Kasama.